Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkrom. Kinderkrom, ja dit is de kinderkrom. Zing en spring die poeten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkrom, vrije blije kinderkrom. De kinderkrom is voor... En hier is Jippe. En ik ben vandaag met Mariska in Sittard. Wij zijn live bij het krombrood-rapen. Ja, en wat dat is, oh, de ga je al een broodje te pakken. Dat kind gaat het niet. Zeg Mariska, ik volg me af wie dat stikt er met bus. Hallo jongens en meisjes, vandaag niet uit de studio, maar in Sittard. Want hier is vandaag het krombrood-rapen. Ik weet niet wie het is. Jippe heeft zich al gaat gescharterd. Ja, wat doe je? Daar heeft er volgens mij al zin in. Maar Vera hier net, die kan me alles vertellen over het krombrood-rapen. Vera, waar komt het vandaan? Nou, het krombrood-rapen is al een enorm lange traditie. Het komt eigenlijk uit de 15e eeuw eigenlijk. Maar vanaf 1932 proberen we het een beetje op deze manier. En wat is de achtergrond ervan? Waar komt het vandaan dan? Met halfvasten werden dus krombroodjes van een berg afgegooid naar de kinger. Er zijn twee verhalen. Eén verhaal is van ja, halfvasten, einde winter. De armlui die hebben nog maar weinig. De rieke lui die gaven hun kromme, hun niet zo'n mooie brood eten, gaven ze aan de armen. Het andere verhaal is dat met halfvasten, dan hebben ze Pasje. En Pasje is volle maan. Nou, dat is het eerste weekend na volle maan. Hoofdvasten is dus halve maan, halve broodjes. Ah, 2 versies dus. Maar volgens mij maakt het Jippe niet zoveel uit wat de versie is. Dat vind ik dan lang lekker, hè Jippe? Hier heb ze een broodje, daar. Waarom heb je de kinderkrom eigenlijk gevraagd? Ja, het krombrood-rapen is een kinderevenement. En we vinden het natuurlijk heel leuk om een eregast te hebben. Dat bekend is wie de kinger. Ja, daar heb je een goeie aan deze hier. Ja, want ik ben Jippe en Jippe tippe, Jippe is de topswar. Oh, kom op, ze zijn al bezig, ze zijn al aan het marcheren. Wow, het is toch echt wel een stuk gelopen zeg. Jippe dat zit hier achter me in de kar. Die heeft het zich goed bekeken. Met de Kolleberg gaan ze op. Poeh. Onze eregasten achter in die kar. Ja, die heeft het zich echt gemakkelijk bekeken. Ja, hé, wat is dat hier nu? Moest eens kijken wat een oude broodjes, die ga ik allemaal opeten, want ik heb ontzettende honger. En normaal eet ik minstens 50 broodjes. Hier met, zo. Wat doe je wel niet, hoef me niet te kletsen op de vingers. Die zijn allemaal voor mij. Ik wil hebben, ik wil alles hebben. Allemaal die broodjes, hier door. Steek ze maar in uw tas. Ah, daar komt Mariska. Ja, wat is er nu weer aan de hand? Zeg, Jippe, je draagt iets. Zou die broodjes zijn voor de kinderen? Hier heb ze een broodje. Als je een broodje wilt, alstublieft. Het is toch niet begonnen, het waren wacht ach, eens. Mariska, maak dich weg. Wat vind je wel niet? Oh, we zijn nu boven op de Kolleberg. Ja, we zijn op de eindbestemming, maar ik heb boekpijn gekregen van de broodjes. Ik heb er wel 48 op. Oh, verschrikkelijk. Maar Jippe, jij er een beetje mettig. Best is wel echt een beetje zelf schuld, hè, manneke. Oh, als ze eens wist hoeveel broodjes dat ik heb opgegeten, dan kan je ze niet zo. Ik heb er 48 op. Wat deunt je daar dan van? Ja, ik denk dat ze nu zelf krom gaat slikken van de boekpijn. Dat ze zelf een beetje op een krom broodje ligt, zei Jippe. Ja, en daarom gaan we nu kijken naar mijn vriendje Aartje Twinkel. Jongens en meisjes, ik ben Aartje Twinkel. Ik ga een gezellig liedje zingen. Zingen jullie mee? Hey, hoi, hallo. Kun je zingen, zing dan zo. Rinkel de kinkel, mijn naam is Aartje Twinkel. Hey, hoi, hallo. Ik ren, ik dans en ik spring. Ik roep, ik knul.
elke hoek. Ik heb een goed idee, ja jullie helpen mee. Hey, hoi, hallo. Hey, hoi, hallo. Kun je zingen, zing dan zo. Rinkel de kinkel, mijn naam is Aartje Twinkel. Hey, hoi, hallo. En nou jullie? Hey, hoi, hallo. Kun je zingen, zing dan zo. Rinkel de kinkel, mijn naam is Aartje Twinkel. Hey, hoi, hallo. Rinkel de kinkel, mijn naam is Aartje Twinkel. Hey, hoi, hallo. Dag, doeg, doei. Dag, doei. Dankjewel, Aartje Twinkel. Ja, en we zitten hier op de Kolleberg en ik ben vast begost met het uitstruien van die broertjes. Moest eens kijken, hier zitten wel hongerde kinderen tegen de berg op te schavelen. Ongelooflijk. En ze rapen allemaal de broertjes op. Hier, daar komt er nog een. Griep hem. Oh, hier, alstublieft. Oh, 100.000 broertjes, niet te geloven. Hoi, de zak maar open, dan gooi ik het zo erin. Hier, alstublieft. En die hebben we veld een beetje niet. Hey, boven op de Kolleberg is het geweldig. Wat een feest. Hey, daar is dat manke dat mij altijd past op Facebook. Kijk goed, want ik gooi niet de muts af. Voor de kop gooi best gans gek geworden. Het is geen dachte, jong. Ja, het is geen dachte, maar het krombrood rapen hier in Sittard. Geweldig, wat een feest. Kom maar hier op eens, jongens, met die tassen. Ik gooi het er wel in. Zo, huppatee, dan komen we er weer. Alsjeblieft. En hier is nog een broodje voor dich. Alsjeblieft, mevrouw. Oh, geweldig. Oh, hier. Ik ken het ook met de ogen toe. Zo. En daar nog één. En hier nog één. Zit de burgemeester van Sittard. Burgemeester, je moet toch nu eigenlijk wel jaarlijk toegeven. Dit is toch veel leuker als op het gemeentehuis zit, of niet? Ja, ik ben ook burgemeester van Sittard geleden, moesten we wel in de gaten houden. Hè. Ja. Maar dit is hartstikke leuk, ja. Het weer is koud, ik zie toch veel enthousiaste kinderen, dus we gaan door met gooien. En is het nu een van de topgebruiken hier in Sittard? Ik denk qua traditie dat het een van de oudste gebroeken is in ieder geval. En ik zie ook enthousiasme, we proberen het gewoon in stand te houden, dat is prima. Zeg jonge dame, dit was als eerste boven, hè? Ja. Wie hebt ze dat aangepakt? Ja, ik ben daar allemaal die bomen gaan pakken en takken. Bomen en takken en toen zo naar boven gekomen. Ja, je bent een beetje vies, hè? Ja. Wat vindt je moeder daarvan? Niet zo leuk. Niet zo leuk? Extra voor de was. Ja, ach ja, het is zondag, hè? Ja, hier komt weer een nieuw laaiing broodjes. Jongens, gooi de vlies maar open. Let op. Hier, alstublieft. Zeg, wie vult en hoe dat hier nu immer zo is, dit jaar, dat krombrood rapen? Ah, dat is echt geweldig. De kijk ze in gans jaar, kijk ze dan hoe dat weer is. En eigenlijk is het al binnen zo'n 600 jaar, of niet? Het bestaat inderdaad al heel erg lang dat het verstopt werd. Hetzelfde in feite wie de Porsche als dat langskomt en de eikens verstopt. Je ziet dan ook dat hier dat de krombroodjes verstopt werden. Dat is al heel oud is dat hier. Oké, en ik vroeg me eigenlijk een beetje af. Hier werden zo'n 200.000 broodjes naar onder gegooid, hè? Wie kunt je dat eigenlijk betalen? 2 euro, dat zijn er wel heel erg veel. Zoveel zijn het er niet. Het zijn er wel heel erg veel. Maar we hebben gelukkig in Sittard heel veel bekjes. En die helpen ons heel goed om dat het mee uit te kunnen gooien. Ah, oké, dat je hulp gehad. Jazeker, zonder hulp gaat dat natuurlijk niet. Ik zie, jij hebt geen plastic zak, maar je hebt een andere manier gevonden om broodjes te vangen, hè? Ja. En hoe heb je dat gedaan? Vang ik een broodje en duw ik dat zo achterin met je jas. Is wel een hele goede tactiek, hè? Inderdaad. Maar ja, de broodjes die vliegen hier rond. Ik dacht trouwens dat ik nog het officieels moest doen. Hey Vero, wat is er weer in die hang? Ja, dit is het gouden broodje. En Jippe, dan mocht hem gooien. En dan kan ik er een grote prijs mee winnen. Hey, wat cool. En is dat een lekker broodje? Nee, heel vies. Ik heb hem geproefd en ik wow, een gouden broodje, lekker. Maar het is plastic. Oké. Zal voor mij Jippe geven? Ja. Dan ben ik van benieuwd. Jippe, kijk eens hier. Ja, wat is er nou weer? Toen mocht het gouden krombroodje gooien. Het gouden krombroodje, hier dan met. Dan neem ik het zelf op. doe je een stedens alles in de mond. Dat is voor de kinderen, die kunnen er met winnen. Best er klaar voor? Ja, natuurlijk ben ik klaar. Midden gaan staan. Kom. Let eens op, jongens en meisjes. Hier komt het gouden broodje. 1, 2, 3, ja! Ja, daar komt je. Zeg, je ziet er een beetje vies uit. Hoe kan dat? Ik heb gewoon de berg geklopt, maar ik gebruikte gewoon dan eens stokken, dus En toen viel je op de grond.
Ja, ik denk dat het bij iedereen gebeurt. Ja, het is een beetje glad. Ja, ik kan zelfs achteruit gooien, zo. Supergoed. Hij kan het ook jong leren. Ja, natuurlijk kan ik jong leren. Let maar eens op, hier komt het. En hoppa. Maar dicht moesten maken dat ze in de tent komt. En er is vandaag hier ook een feeststand. Eens kijken wat ze hier voor acts hebben. Ik zit hier tussen een paar hele coole chickies. Het zijn echte rock chickies. En wat gaan jullie dadelijk doen? I'm sexy and I know it. En jullie zien er wel heel sexy uit inderdaad, ja. En hoe heet jullie dansgroep? Just little. Just Little? Nou, jullie zien er niet uit als kleine meiden, zeg. Echt wel echte sterren. En hoe lang dansen jullie al? Weet ik niet. Ik zoiets 2 jaar. 2 jaar? Ik dans al iets of 4,5 jaar. Oké. En treden jullie vaker samen op? Ja. Oké. Ik denk dat jullie nog een beetje op moeten warmen, want jullie gaan dadelijk optreden. Ik ben heel erg benieuwd. Zet hem op. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it. Show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah, yeah. Do the wiggle, man. I do the wiggle, man. Yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. I'm sexy and I know it. Jongen, wat een eer, want ik sta hier even de winnares. Want wat heb ze gevangen vandaag? Gouden krombroodje. Wat goed, en wie heeft ze dat gedaan? Zag ze hem aankomen vliegen? Of velen in zijn die hang? Wie gebeurde dat? Hij was gevallen bij mijn vuit en toen heb ik hem heel snel opgeraapt. Maar wat ik me dan afvraag, waren er niet nog heel veel kinderen om zich heen die dat ook gauw wouden pakken? Ja, er was een meisje die wou hem pakken en toen heb ik hem nog snel gepakt. Hij is toen net snel gepakt. Wat goed van dich. En wat is zijn naam? Mette Smeets. En hoe komt zich vandaan? Sittard. Nou, dus het krombroodje gaat nou een echte Sittardse dame. Ja. En we zijn weer terug op de Kolleberg en hier komt nog een broodje. Zeg stoere meneer, hoe ben je vandaag hier naartoe gekomen? Om krombroodjes te vangen voor opa, oma, Sam, mijn broertje en mijn papa en mam. Dus dat is het voor Angerlui? Ja, en ook voor mezelf. En waarom deed ze dat dan voor Angeren? Dat vind ik wel heel mooi. Omdat, ja, als jullie hier niet naartoe kunnen komen, kunnen ze toch een paar krombroodjes krijgen. Dat is wel super lief van dich. En heb ze dat altijd al gedaan? Ja, ik doe het nu voor het eerste jaar. Oh, dus opa en oma die zitten dadelijk klaar met een tasje thee en die gaat lekker kaas klaar als toe met de broodjes komt. Ja. En mevrouw, is dat voor u ook jeugdsentiment? Ja, heerlijk. Vroeger kwam we met de papa en de mam altijd naar de krombrood rapen. En dat heb ik nu doorgegeven aan mijn zoontje. Dus we komen ieder jaar terug met houvaststen. Vind je het belangrijk om dat door te geven aan je kinderen? Jazeker, traditie ja. Zittische traditie, jazeker. En waarom vind je dat zo belangrijk? Ja, gewoon, dat moet in ere gehouden worden. Ja. Hierboven aan de top van de Kolleberg is er een einde gekomen aan een superleuke dag. Het krombrood-rapen in Sittard. En jongens en meisjes, wat vond je ervan? Leuk! Nou, we gaan straks wel weer. Iedereen kent naar huis met een tuut vol broodjes voor de oma's, de opa's en voor alle mensen die graag een broodje hebben. En we gaan aftellen. Vertellen dat tot 3 en dan weet je wat hier moet doen, hè? 1, 2, 3. Krombrood-rapen is weer dicht! Oh ja, en ook voor mij natuurlijk wel niet. Tot de volgende week, jongens en meisjes. En dan zien we weer gewoon in de studio.